beginnen met iets heel anders. De Curaçao Wellness Association organiseert aanstaande zaterdag de Blue Wellness Day and Marketplace. Nou, wellness is een groeiende economische ontwikkeling op Curaçao. Het is een groeiende economie, steeds meer wellnessbedrijven. Dus ook vanuit het ministerie van Economische Ontwikkeling wordt het gestimuleerd om daar meer in te groeien. En deze Wellnessdag geeft een overzicht van wat er allemaal op Curaçao mogelijk is op dit gebied. We spraken erover met Maria Helena Seferina en stelden haar eerste vraag: wat is wellness nu precies? Ja, wellness is een heel breed begrip inderdaad. Eigenlijk is het ook een beetje persoonlijk, want eigenlijk betekent wellness hoe je je voelt in je lichaam. Ja. En dat is niet alleen maar fysiek, maar ook hoe je in je gevoelens zijn, hoe je spiritueel voelt. Eigenlijk alles en of dat voldoende in balans is. Dus spiritueel, fysiek en mentaal. Alles met aandacht voor hoe je je voelt. En, dus heel vaak denkt men dan wellness, dan moet ik naar de gym of heel veel gaan rennen. Dat is dus niet altijd zo, want uiteindelijk is het persoonlijk voor iedereen en het gaat om die balans. Dus als jij voelt dat jij het nodig hebt om een avondje op de bank te zitten, dan is dat ook wellness. Oké. Ja. Mooi, ja, het is heel breed wat dat betreft. En jullie zijn de vereniging die zich daarmee bezighoudt. Die organiseren elk jaar een mooie dag. 13 juni is zo'n dag. Waarom organiseren jullie dat? Nou, we zijn inderdaad als belangenorganisatie zijn we eigenlijk 2 jaar geleden gestart. Het is een initiatief geweest vanuit het ministerie van Economische Ontwikkeling, MEO. Waarbij verschillende sectoren zijn onderzocht, waaronder medical en wellness tourism. En daar kwam uit dat dat voor Curaçao eigenlijk een sector is die heel veel mogelijkheden biedt. Ja. Dus vandaar dat daaruit is gekomen van nou, dan hebben we wel een belangenorganisatie nodig die ervoor zorgt dat deze sector ook echt aandacht krijgt. Ja. Dus wij zijn toen in mei 24 zijn we gestart met de belangenorganisatie. We zijn heel druk geweest natuurlijk met het werven van leden. En we zijn heel blij dat we inmiddels ook veel leden aan ons hebben gekoppeld. En wat is voor ons eigenlijk het belangrijkste? Want het is eigenlijk bijna een 7 jaar traject waar we in zitten om allerlei strategische pijlers uit te werken voor deze sector. En wij als belangenorganisatie, wij staan ervoor dat we steunen de organisaties die in wellness nu al actief zijn. Steunen met dat ze kunnen groeien, dat ze zich kunnen professionaliseren. En dat uiteindelijk deze sector inderdaad alle mogelijkheden benut die we hebben op het eiland. Wij geloven in dat Curaçao eigenlijk al de island of healing is. Dat weten we ook natuurlijk van helemaal in het verleden kwamen mensen hier vroeger om genezen te worden. Ja. En dat hebben we nog steeds, dat weten we als we naar onze ouders luisteren die de kruiden nog hebben en daar heel veel van afweten. We hebben eigenlijk alle ingrediënten en wij zijn de Island of Healing, maar wij gaan dat extra goed uitwerken en professionaliseren. En er zijn al heel veel bedrijven actief in dit gebied. Begrijp ik dat dan goed dan? Hè? Want er zijn veel bedrijven, precies zoals je zegt, er zijn veel mensen mee bezig. Vaak met hele goede intenties, maar zo'n organisatie zorgt ervoor dat ze ook professioneler worden, dat ze ook kunnen groeien. Is dat zeg maar het idee erachter? Ja, klopt. De leden die koppelen zich aan het netwerk, waardoor ze kennis kunnen delen, ervaringen kunnen delen. Wij zijn bezig met bepaalde pilots waarbij we checken, nou heeft die organisatie alles op de rit wat nodig is voor een wellnessorganisatie of waar moet je eventueel nog verbeteringen doorvoeren. Certificeringen die erkend worden in deze sector. Dus we hebben verschillende partnerships ook met de wereldwijde Wellness Association, waardoor we op die manier kunnen helpen. En vaak is het toch zo, dat is ook voor alle ondernemers natuurlijk zo. Je bent een beetje alleen en je bent dan, trial and error. Dus je hebt wel steun nodig. Je hebt echt steun nodig. En we zien natuurlijk dat er juist heel veel wellnessorganisaties aan het starten zijn. Naast degene die er al jaren zijn. Omdat er natuurlijk gewoon veel vraag is. Ja. Zowel door de lokale bevolking als door de toeristen die ons eiland bezoeken. Daarna spraken we met Nancy Rodriguez Pereira. Beide, Seferina en Pereira, zijn allebei lid van het bestuur van de Nationale Wellness Association. En we vroegen mevrouw Nancy Rodriguez Pereira, wat kunnen we zaterdag verwachten?
Nou, we zijn super excited, Oscar, met deze Blue Wellness Day. En we zijn van 8 tot 5 in Hoffimango. Mooie plek helemaal ook. in de natuur. Dus als we het hebben over wellness en well-being, dat is het plek daarvoor. En we gaan vanaf 8 uur beginnen we met yoga-klassen, pilates, grounding, breathwork, body flow, dance flow. De nervous system gaan we ook helemaal in balans brengen. En daar kunnen mensen eigenlijk vanaf het begin, vanaf nu al, op CuraçaoWellnessAssociation.com voor tekenen. Dus ze kunnen zichzelf registreren. En het blijft helemaal gratis. Entree is gratis. Alle activiteiten zijn gratis. Maar we willen wel dat mensen zich gaan registreren, zodat we weten wat meer en meer en meer interesse voor is. Zodat we daar ook rekening mee kunnen houden. Goed zeg. Ja, en dan hebben we 's middags vanaf 10:45 tot een uurtje of 1:45 hebben we verschillende workshops. Dus hebben we bijvoorbeeld hoe eten het lichaam ook met energie voedt, spiritualiteit op Curaçao, de link tussen financial literacy en emotional literacy en hoe je dan ook financieel well-being en financial happy kan zijn. Mooi. En dan hebben we ook een workshop over de helingsactiviteiten hier op het eiland. Wat gaande is. Dus dat is super interessant. Ja. En dan kunnen mensen dus echt actief aan deelnemen. We hebben ook sound healing gedurende het hele traject ook in het bos zelf, in het park. Dus je kan eigenlijk gewoon rondlopen in het park, een gratis massage nemen, een lekkere sound healing doen, gewoon lekker genieten van de natuur. En er zijn natuurlijk ook de marketplace hebben we. En dan kunnen mensen ook lekker genieten van verschillende wellness snacks, drankjes, bush teas, dus verschillende en alles van hier op het eiland. En dan kunnen we allemaal heel rustig Ja. naar de belangrijke wedstrijd van de dag daarna. Kijk eens aan! Kijk eens aan! Maar je ik kan mogen ook lekker combineren. genieten, want de Ja. Truckee Pang is daar en er is rekening mee gehouden. Er zijn dan ook wellness eten, ook in het restaurant van Hoffimango zelf ook. Er zijn er verschillende wellnessgerechten. Dus het is eigenlijk echt een plek om samen te komen, de kinderen ook mee te nemen, want we hebben ook een kids corner. En daar kunnen kinderen ook kids yoga doen, lekker ook met art aan het gang gaan. Maar Leuk. ook emoties leren ontdekken. Dus er is ook nagedacht om vanaf kleins aan tot elke leeftijd echt rekening mee te houden. Klinkt echt perfect en je weet Ja, het ook toch? heel mooi te brengen. Ik ben helemaal excited. Ja, ermee. dat begrijp ik. Wat mensen moeten doen is, het is gratis, maar wel aanmelden. En Wel dat kan via aanmelden de- op onze Facebook of onze website. Het is allemaal Curaçao Wellness Association. En dan komt er een landingspagina en dan kan je gewoon je naam registreren. En hoeveel mensen kunnen er komen? We verwachten zo'n 2000, maar het park is groot en de mensen Ja. gaan natuurlijk niet allemaal dezelfde tegelijkertijd dag, op hetzelfde op hetzelfde moment moment komen. komen. Dus het is van 8 uur tot 5 uur en mensen kunnen inlopen en kunnen weg wanneer ze willen. En ze kunnen zelf met de auto gaan. Ze kunnen er ook op een andere manier naartoe gaan, maar ze kunnen ook met Kijk de bus. eens aan, Ja. daar hebben we ook aan gedacht. Omdat ABC Busbedrijf heeft de bussen ter beschikking gesteld. En voor 1,50 maar kan je vanuit Otrobanda naar de Hoffimango. En we vertrekken 7 uur, 9 uur en 11 uur. Ja. En dan vanuit de Hoffimango terug om 3 uur en 5:30. Dus dan is ook nagedacht, omdat dan ook de environmental wellness Ja, dat is heel aan slim, ja. in rekening is. Maar als je ook met je auto komt en dan vind je dat prettiger, dan kan je ook gerust daar parkeren. Er is genoeg parkeergelegenheid en security ook op de parkeerplaats.